Welcome, dames en heren. This is the lezing for the fourth week, the vierde week van the year 2026. Oké, dames en heren, dat is de eerste keer voor die doelie tarot deck. Yeah, it is a week of onverwacht situatie. En wanneer we praten over onverwacht situatie, is dat jullie waterman kom achter iets over je partner of over groepen mensen. Een groepen mensen wordt gepakt in deze week. Nou, mensen gaan nou recognize dat waterman, je zit te verdienen of een huis dat is voor ik, standbox person. Dus mensen recognize dat jullie waterman kon aanvragen iets over een huis en zit te collecten geld van een huis dat is voor een standbox person. Waterman dat had een standbox person opgelegd. Je wordt aangevraagd om dus geld even terug te sturen. Mensen nou recognize dat een man had de waarheid niet gesproken. De man had doorgegeven dat hij of zij was in some sort of relatie of affair with a steermark of standbox person. Mensen recognize het is niet waar. Sommige van jullie zitten te bidden omdat sommige van jullie recognize dat iemand dat glijdt weg in je leven, dat deze persoon is niet kosher. Oké, een corporation institution heeft nou achtergekomen iets over deze persoon. Een corporation institution nou krijgt informatie over a person dat sommige van jullie waterman zijn in een relatie met en het gaat affecten vismensen en scorpionmensen. Dus vismensen en scorpionmensen, er was iets wat je moet luisteren naar je eigen intuïtie en je hebt dat niet gedaan. In deze week is een groot unexpected eind dat gaat opkomen van jullie van wekens doordat je luistert niet naar je intuïtie. Mensen is nou van op de hoogte en have evidence dat een man en een young Romley of boodschap person had an affair of was in some sort of a relatie. Deze man and a young Romley of boodschap person create some sort of an illusion. Gebruik mensen dat en informatie en was mensen informatie aan op zoek naar geld en verbruik iemand informatie om bij geld te komen. Dus een man wordt gepakt. Een zeer groot touwmoment voor een man en een jong Romley of boodschapperson vanwege dat mensen is nou van op de hoogte en have evidence dat deze man en deze jonge person creëer a fraud. Nou, voor sommige van jullie is je kinderen, voor sommige van jullie is je young lover, voor sommige van jullie het is een meisje van de straat of zit in de seksindustrie dat jullie gebruiken om deze person, iemand anders informatie te verbruiken om bij geld te komen. Een overheidsinstitution is nou onto iemand. Dat is zoiets als jullie, jullie visgrave of scorpion is verliefd geraken op iemand en nou een corporation institution is nou achtergekomen dat deze person is niet kosher, oké? Dat is jullie. Waterman is nou van op de hoogte. Mensen nou have inzicht en have informatie over deze person. Dus het is zoiets als jullie waterman is iemand heeft zo geglijd in je leven, raak je hart. En nu een corporation institution zit om iets te zien en is van op de hoogte
en weet en hebben informatie over gesprek tussen u en deze persoon. Nou, een corporation institution kunnen achterkomen dat jij deze persoon leert kennen daarvoor. Oké? Dus er is heel veel conflicts. Heel veel conflicts in de liefde komen op in deze week. And especially conflicts in de liefde met een jonge person dat is verliefd geraakt op iemand en nou recognize dat a overheid institution nou have inzicht en recognize dat deze person is niet eerlijk, oké? Sommige van jullie gaat recognize dat iemand dat je bent verliefd geraakt op. Deze person have een andere person. Deze person zit met een andere persoon. Als deze person ziet iemand anders die gaat uit, die ontmoeten iemand anders of zo. Dus conflicts, er is heel veel conflicts in de liefde. En dit heeft mee te maken met mensen die 18 tot en met 45. En deze mensen 18 tot en met 45 nou hebben inzicht dat iemand die glijdt in zijn leven is niet kosher. Dus daar is een touwmoment, een onverwacht einde voor een young Romley of boodschappenpersoon, omdat nu een corporation institution is nou van op de hoogte en heeft zoveel informatie over een young Romley of boodschappenpersoon en ontploft de moment voor deze persoon en de oude man. Nou, we weten niet precies wie is deze oude man, maar is een oude man dat had een jonge dame en verbruikt iemand anders informatie om deze jonge dames te geven, om some sort of a new start te geven. Oké. En nou mensen nou recognize wat deze man zat om te doen. Ja, de waarheid is nou uit en de DNA van een kind heb nou ook laten zien dat een kind is niet voor iemand. Okay, there's some sort of a DNA that was genomen voor een kind. Mensen nou komen achter dat een kind is niet, is zoiets als iemand zitten, kinderen bijzak om te betalen voor iemand. Mensen nou komen achter dat een kind is niet voor hij of zij, oké? There's some sort of a unproved momenten dat de DNA van een kind is laten bekijken en mensen nou recognize dat een kind, ja, is niet voor iemand. Dus daar is heel veel dat is aan de gang. Heel veel informatie dat is eigenlijk aan de gang. Waar ja, mensen worden echt ja, zorgen, ja, conflicts. Especially voor mensen dat hebben een kind dat is een Leo. Een Leo wordt opgepakt. Een Leo wordt echt een ontplofte momenten voor een Leo person. Deze person probeert om te runnen of weg te gaan. En deze person wordt gepakt. Okay, an overheid institution is now under, there's huge conflicts surrounding iemand. And an overheid institution now have evidence, informatie over some sort of affair. Mensen dat is zoiets als twee mensen spelen als if die kennen elkaar niet en de corporation institution gaat recognize nee, dat is niet waar. En de corporation institution gaat nou achterkomen dat twee mensen kennen elkaar langer. Oké, het oude moment, een ontplofte momenten komt op.
Want de rechter gaat hierin stappen. En zoiets als de overheid gaat hierin stappen en recognize dat twee mensen was niet eerlijk. Oké. En vismensen, dat is in een relatie met de tweeling. Daar is misluk met deze relatie. Deze tweeling had verwacht dat u moet hij of zij financially helpen. Deze tweeling is in legal problemen. Het kan mee te maken met work. Of het kan mee te maken met oneerlijkheid. Oké, omdat we zagen de zeven van zwaarden. Oké, dus daar is some soort van oneerlijke situatie dat is gespeeld. Dat is de energy. Is dat sommige van jullie, je intuition over iemand. Is zoiets als je intuition hebben jou wakker worden over iemand nieuw dat je hebt ontmoet of een persoon dat is in je leven gelopen, maar je had niet geluisterd. En now you recognize that, hey, deze persoon is niet echt kosher. Dus dat soort of een situatie dat speelt. Dus wees voorzichtig in deze week. Namaste.